Als ik show dat we circa een 4000 liter per week verstoken met uw auto's, dan is dat wel een verschil als je eerst €1 betaalt en dan €2 natuurlijk. Hè? Dus ja, daar komt wel wat bij. De prijzen van diesel binnen intussen haast weer weerom op recordhichten. Dat is voor de privé-dieselrieder net een pretje, maar hielendal net voor transportbedrijven. Die vraag draait nou eenmaal op diesel en een elektrische vrachtwagen, die hebben we ook net in een maand op een zaak. We hebben goede afspraken met onze klanten, met onze mensen waar we verrieden. En gelukkig wordt het al je betalen. Hè? We hebben dieseltoeslagen op transportprijzen. Dus daar hebben we wel verder mee. Maar ik denk dat het een heel goede ontwikkeling is op dit moment. Nee. Daar komt bij dat er schaarste is in stien, dakpan en orenbouwmateriaal. Bronsema had wat de stienhandel onbelangt nog een soort variët. Al is er wel hield die dreger om te komen. Maar zo'n 3/4 van het transportwerk in Duitsland, verdeeld door 8 vrachtwagen, is het voor het familiebedrijf uit Stroobos nog hield die wel goed vol te houden. Nou, op zich kunnen we goed aan de gang blijven. We hebben genoeg werk, we hebben niks te kleien net. Ik kan wel vernemen dat het met vorig jaar een heel groot verschil is. Hè. In de coronatijd weer natuurlijk mensen die weer thuis ontverbouwen, in de tuin bezig. Ja, ik kan wel vernemen dat we vorig jaar echt een beste slag die in hadden. En met dit hier vergeleken is dat wel minder. Maar nog kunnen we goed aan de gang blijven, dat is geen probleem.